Afgelopen vrijdag en zaterdag werd in Tennishal Maaskoord in Venray de tweede editie van Music for Roy georganiseerd. Tijdens dit muziekfestijn werd niet alleen geld ingezameld voor Hospice Zenith en palliatieve terminale zorg, ook werden de betrokken vrijwilligers in het zonnetje gezet. Op vrijdag 29 en zaterdag 30 augustus werd in Tennishal de Maaskoord Music for Roy georganiseerd. Tijdens deze avond werden alle vrijwilligers van Hospice Zenith en de vrijwilligers palliatieve terminale zorg bedankt en werd hun een mooie avond aangeboden, vol met muziek en dans. De artiesten treden op deze avond geheel belangeloos op. Het idee is ontstaan in IJsselstein. In 2012 werd voor alle vrijwilligers die zich ingezet hadden voor het zorghuis een gelijkwaardige avond georganiseerd. Voor Hospice Zenith een voorbeeld en ze namen dan ook contact op met de organisatie. Dat is eigenlijk een heel bijzonder contact geweest. Voor 2 jaar geleden hebben wij voor het zorghuis in IJsselstein ook hetzelfde feest mogen organiseren, Music for Roy. Toen kwam eigenlijk de Hospice vrij direct met de vraag of wij voor hun ook iets konden betekenen om voor hun vrijwilligers met name een feest te organiseren. En dat hebben we eigenlijk met beide handen aangegrepen, dat voorstel. En waarom zo'n feest? Het is natuurlijk bijzonder dat de Hospice met zoveel vrijwilligers werkt en om die mensen te bedanken voor al het goede werk wat ze al die jaren en door het jaar heen voor alle mensen doen die inderdaad terminaal zijn, die aan het einde van hun leven zijn en hun naasten. Al die vrijwilligers staan daarvoor klaar om die mensen te begeleiden en dat vinden wij als organisatie een geweldig initiatief en daar willen we graag een steuntje aan bijdragen. En hoe komt zo'n avond tot stand? Nou, dat begint met eerst wat brainstormen over wat je allemaal zou willen en muzikaal zou willen doen. En natuurlijk hebben wij daar goed over nagedacht en wilden wij iets wat bij de Hospice paste. En we willen graag een avond om de mensen te bedanken met muzikanten die hun eigen zijn. Troubadours die ze eigenlijk allemaal kennen en die ook al bij de Hospice zelf opkomen treden. Dat vinden we geweldig dat die mensen ook belangeloos vanavond hier opkomen treden om de vrijwilligers van de Hospice te bedanken. Naast de optredens vertelden de artiesten ook hun eigen ervaringen over optreden in een hospice. Een voorbeeld is, een tijdje geleden was er een mevrouw die was alleen op haar kamer. En die zocht echt met name hele zware liederen uit, echt droevige liederen uit. En ze moest daar echt heel erg bij huilen. En toen zei ze van, zegt ze, dat lukt me zo op, ik heb 6 maanden niet kunnen huilen en nu komt het los. Dat vond ze zo fijn. De zaterdag staat in het teken van geld inzamelen. Een heus benefietconcert werd er georganiseerd. Tijdens deze avond waren er optredens van Boom Like That en RU2. In IJsselstein bracht de avond 2500 euro op. Voor de organisatie is geld ophalen niet het enige doel. Vorige keer inderdaad een bedrag van 2500 euro opgehaald. Maar ons grootste doel is nogmaals, wij willen voor alle vrijwilligers die bezig zijn met de Hospice, om die juist een fijn feest te geven. Een warm bedankt voor al het goede werk wat ze doen. En ook wat onderaan de streep overblijft. Ik durf het niet te schatten, maar we zullen het ongetwijfeld zien aan het einde van dit feest. En gaat er nog een vervolg komen van Music for Roy? We laten ons verrassen. Hopelijk komt er weer een nieuw doel. Wij als organisatie zijn in ieder geval heel tevreden met hoe het momenteel staat. Heel erg tevreden met hoe het momenteel loopt. En God weet, dient zich een nieuw doel aan en gaan we ons daarvoor inzetten. Afgelopen zaterdag ging de film In hemelsnaam in première. In de toren van de Grote Kerk van Venray was de documentaire voor het eerst te zien voor publiek. Met een dubbele druk op de knop startte burgemeester Hans Schielissen het beeldverhaal over de geschiedenis van de Grote Kerk. Deze film is de uitkomst van een samenwerking tussen verschillende partijen. Stichting Carillon Venray raakte aan de praat met de organisatie van de Liberation Route. Zij zochten naar een goede plek voor hun luistersteen. Toen was haar de klik. Dus wij hebben een project gemaakt dat past bij hun luistersteen, bij dat project. En zij hebben een extra verdieping door ons project hier in de toren. Bij het bedenken van de vorm van het project stond 1 vraag centraal. Hoe kun je in een relatief korte tijd veel informatie verstrekken? We dachten dat gaan we niet doen met geweren en helmen. Maar iets video-achtigs wat echt aanspreekt. Dus het moest iets korts worden, het mag ook niet lang duren. En het moet jong en oud aanspreken en vooral jong. Dat is voor ons belangrijk. Toen het idee voor een beeldverhaal werd bedacht, begon de zoektocht naar geschikt materiaal. De organisatie kwam in contact met Sjaak van Zinten van Zimfit. Wij wisten dat hij
een heel groot archief heeft. Misschien wel het grootste archief van Venray over de oorlog en de situatie hier. Hij is heel betrokken bij dat onderwerp en hij heeft ook de film De Slag om Overloon gemaakt. Dus Harry is toen gaan praten met Jacques en die wilde ook graag meewerken. In de film wordt met name stilgestaan bij het lot van de kerk in de oorlog en de wederopbouw in de jaren erna. Dit gebeurt aan de hand van de thema's ambitie, verspilling en veerkracht. Bij de vormgeving van de documentaire zijn bewuste afwegingen gemaakt. Om inzicht te geven in de tijd hebben we een tijdlijn laten meelopen. Zodat je ziet heel veel beeld, maar ja, waar zitten we eigenlijk in de geschiedenis? We hebben er ook expres geen oorlogsfilm van willen maken, maar een informatieve film, zodat ook jonge kinderen er naar kunnen kijken. Hè. Dus er zit geen bloed aan de muren. In hemelsnaam is iedere woensdag en zaterdagmiddag tussen 2 en 4 te zien in de toren van de Grote Kerk. De korte film draait tot en met 18 oktober. Dat is eigenlijk het moment dat alles bij elkaar komt. Dan is er 's middags om 12 uur de onthulling van de luistersteen hier op deze plek. De beelden in de Grote Kerk hebben weer een dak boven hun hoofd. Maandag werden de 10 nieuwe baldakijnen getoond door het kunstenaarspaar dat ze heeft vervaardigd. Het is een flinke klus geweest. Vera Teunen en haar vriend Hilbert Schalkens zijn zo'n 10 maanden bezig geweest met het vervaardigen van 10 nieuwe baldakijnen. Zij werden benaderd door de stichting Altaar en Kunstverwerving Sint-Petrus Bandenwerk, die het initiatief namen de heilige beelden in de kerk weer te voorzien van baldakijnen. De oorspronkelijke baldakijnen zijn namelijk in 1944 als gevolg van de Tweede Wereldoorlog verloren gegaan. En daarna zijn ze nooit meer teruggekeerd. Maar deze week kwam daar dus verandering in. Met behulp van het kunstenaarspaar Vera en Hilbert worden de heilige beelden binnenkort weer beschermd tegen neerdwarrelend stof. Het maken van de 10 replica's is het grootste project waar het kunstenaarspaar tot nu toe aan heeft gewerkt. Ja, we zitten wel echt in deze hoek. Bouwrestauratie, zo'n project als dit hebben we nog nooit gedaan. Maar goed, het past gewoon helemaal binnen ons werk. Ja. Aan het ontwerp en de vervaardiging is een uitgebreide studie vooraf gegaan. De kunstenaars maakten gebruik van oud beeldmateriaal om de replica's tot in de kleinste details overeen te laten komen met de originele. Ja, er waren dus nog foto's in een heel mooi boek van bewaard gebleven van voor de Tweede Wereldoorlog. En dat was echt een geluk. En die foto's hadden ook wel zo'n kwaliteit dat we heel veel details wel konden zien. Er waren wel wat details wat je niet precies kon zien, maar eigenlijk omdat je weet dat het die gotische vormen zijn. Als je dan de boeken doorbladert met oude ornamenttekeningen, dan is het eigenlijk heel logisch wat het geweest is. Dus kruisbloemen, hogels, pinakels, dat zijn echt hele gebruikelijke vormen in de gotische vormentaal. De baldakijnen zijn gemaakt uit hoogwaardig eikenhout, afkomstig uit Duitsland. Het was een uitdaging voor Vera en Hilbert om de replica's tijdens het vervaardigen zo goed mogelijk te laten lijken op de verwoeste baldakijnen. Het maken zelf is natuurlijk ook gewoon heel erg moeilijk, want al dat snijwerk en zoveel onderdelen is gewoon een uitdaging van hoe je het doet. Maar goed, dat is het werk en dat is hartstikke leuk om te doen. Maandag konden het bestuur van de stichting, sponsoren en andere betrokkenen een baldakijn van dichtbij bewonderen. Vera gaf toelichting op het ontwerp. Een van de baldakijnen is nu in een vitrine geplaatst, zodat ook andere belangstellenden deze kunnen bewonderen. Op korte termijn worden de baldakijnen boven de beelden gehangen. 4 judoka's van Sportinstituut Rudy Verhagen vertrekken volgende week naar België om mee te doen met de Special Olympics European Games. Een bijzondere prestatie, want met dit aantal levert de judoschool in Venray de helft van het aantal Nederlandse deelnemende judoka's. 9 september vertrekt de delegatie van Nederlandse sporters naar België. In totaal doet Nederland mee aan 6 sporten, waaronder dus judo. De judo-leerlingen van Rudy Verhagen zijn nu bezig met de laatste voorbereidingen. Ze zijn hard aan het trainen en vinden het allemaal erg bijzonder dat ze naar het Europees evenement mogen. Nou, zeker Prezelle, die is helemaal in de flow. Die zit helemaal, want die krijgt superveel aandacht op dit moment. Hè. Die zijn aan het volgen met man bij de hond. Maar de andere judoka's zijn gewoon echt super tevreden om keihard aan het trainen. En ze zijn super trots dat ze daaraan deel mogen nemen. En hoe komt het nou dat de helft van de Nederlandse judoka's van hier komt? Een moeilijke.
altijd moeilijk om over jezelf te zeggen, maar blijkbaar doen we het goed genoeg. Op 17, 18 en 19 september vinden de judo-wedstrijden plaats. Rudy Verhagen hoopt op 4 medailles, waarvan 2 gouden. Maar hij weet dat het ook lastig is om een echte voorspelling te doen voor deze wedstrijden. Want het heeft niet alleen maar met kracht te maken, het heeft met de timing te maken. Hè. Wanneer de spanning die ze hebben, is allemaal van tevoren niet te voorspellen. Juist bij deze mensen is het nog moeilijker om te voorspellen van, omdat ze verstandelijk beperkt zijn, hoe zullen ze zich gedragen in een vreemde omgeving. Gelukkig gaan we veel naar het buitenland toe om te wennen, om te trainen, om toernooien te draaien. Dus ze hebben allemaal een internationale ervaring, maar het is toch weer wat anders dadelijk. Om de deelnemers zo goed mogelijk voor te bereiden, wordt er nog getraind met de andere Nederlandse judoka's. 13 september is de opening van de Special Olympics, waarbij judo-leerling Priscilla als enige Nederlander de Special Olympics vlag mag dragen. Op 21 september keert het gezelschap hopelijk met alle medailles huiswaarts.